In mijn optiek is wel wat een paradijsje in die zin dat er zoveel mogelijk leven en groeien en bloeien kan. En daar geniet ik dan weer van. Dus voor mij is het wel wat een paradijsje. Ben je al wat een natuurman? Ik ben helemaal een natuurman. Altijd al west. Van het begin al, zo oud als ik ben, ken ik me ooit net heugen dat ik altijd erg gewoon heb voor de natuur. Je zult ik echt uit als een natuurman. Ja, ik ben nou, voornamelijk het grootste pad van de dag in de natuur. Dit is al een beetje wat ik al een keer, een gedeelte wat ik verzamelen ga over hen. Hen is een van mijn hobby's als het over beesten gaat. En dan speciaal heb ik Araucana's, die komen bij de Arauca-Indianen uit Siliwai. Ik heb eens een Araucatava zien. Ja, die Araucana's die kennen we wel zien. En wat vind je dan zo mooi als een Araucatava? Nou, die Araucana's zijn hele handzame beesten, ze zijn heel vriendelijk. Maar wat het dan bij dit raar speciaal om gaat, dat is dat ze van die eertoeven hebben. Dat hebben we correct op een foto zien. Zien, die zitten hier, maar een heel iets wratsje zitten zo aan het gezicht vast. Want zeg maar die plukken aan de zijkant, dan lijkt het ik wel een beetje op jou. Ja, inderdaad. Hij heeft er echt het is wat een oer heen, dus hij is wat een verwilderd type is. Hè? Ze leven dan vroeger bij de Indianen. Jo, hebben we wat met Indianen, Nick? Ja, ik had altijd al bij de Indianen betrokken geweest. Eigenlijk mijn hele leven al, daar lees ik altijd wel een protoor. Ben je ook een beetje een Indiaan? Dat kan ik net zeggen dat ik een Indiaan ben, maar je had dan wel het idee dat je met bepaalde mensen op de wereld wel verbonden bent. Hè? En dit is ook een toeri-toeri? Dit is ook een Araucana. Ik heb alleen maar Araucana's, dus het is en het blijft allemaal Araucana wat de klok slaat. En wanneer je hier alleen? Ik ben hier helemaal alleen met de hen. Waarom? Waarom niet? Als het best voldoet mij net voor je wel. Nee, sommigen hebben dan de behoefte om, dat niet in de baai of zo. Ja, dat kan nooit slecht worden vanzelf. Ja, die behoefte hadden, maar je daar onvoldaan, maar die behoefte had ik niet. Nee, dat gaat best zo. Maar jou en jouw piriwiris. Ja. Het is wat een lastige naam, maar ze komen bij de Arauca-Indianen waar die hen. Oh ja. Uit Chili. Waar ben je aan het dwaan? Ik ben dwaande om woorden op te zetten die nog net in een enkel woordenboek staan. Die dus ik net in de dikke vandalen, je leidt het tweedelige, die staan daar net in. Hetzelfde woord zet ik oer in het Fries. En dan show ik of het in het Fries woordenboek staan. En die staan er meestal net in. De dikke vandalen, ik heb dus een schatting maken, die meest zeker 30.000, 40.000, misschien wel meer. Ik sammel die dus gewoon woorden. En wat ik dan verder mee gaan kan, weet ik niet. Dat kan ik niks schelen. Het is de sport. Maar lees jou nou alle boeken die je staan? Nee, ik ben dus al meer dwaande om die woorden systematisch na te gaan. Ik lees het dus om de woorden. De woorden die
nergens nog in stenen. Wil je eens zien litten, weet je al jouw boeken steen, hè? Ja. Derde dus, en derde, en derde. Jouw hele slipkamer staat vol. Ja. Dit is nog net alles, zo jedes. Hier binnen de boeken, die heb dadelijk net nodig, maar die ben ik toch wel, vind ik wel belangrijk. Maar het kan wijzen dat ik die hier net inschoog, maar dat hindert niks. Als je ze maar haalt. Het is hier hartstikke goed, maar zonder boeken ga ik voort. Ik ken het zonder boeken.